Marie Sibyl, het gaat moet geen verschil tussen de Harmonie, Sint-Jozef en de film. Maar dat verschil is er natuurlijk wel. Marie Sibyl, dat is totaal amuzikaal. Als de Phil hier door de straat trekt, Sibyl steekt aan de deur. En ze klapt dan in de handjes met de wenkjes rood van kleur. Pap en mam komt toch eens kijken, de Sint-Joep trekt hier voorbij. Pap, hij denkt dan bij zijn eigen Harmonie is harmonie.